De karavaan komt eraan. Neem je verhalen mee in koffers, kratten en in dozen. We beginnen vandaag de nieuwe etappe van de karavaan van de vriendschap. Dat is onze bakfietstour. Om vriendschap te zaaien en te vieren door heel Friesland. Elke eerste vrijdag van de maand. Die beginnen we vandaag in de Westereen. Omdat we hier met elkaar vieren dat dit plein, waar allerlei scholen, bibliotheek, de sportvelden, alles bij elkaar verbonden is. Dat het eigenlijk een hele kale plek is die helemaal niet uitnodigt tot elkaar ontmoeten. Die wordt in de komende jaar het een hele mooie plek gemaakt. Ik heb begrepen, dankzij iedereen in de Westereen. En we vieren nu eigenlijk de start van het mooi maken van dit ontmoetingsplein. En dat hoort echt perfect bij de karavaan van de vriendschap. Het opknappen van het plein is nevens de directrice wichtig. Zoals je het eigenlijk ook ziet, het is vooral heel veel steen en beton. En we vinden dat kinderen willen rouwen, douwen, aanschouwen. Dus met de natuur willen heel graag tot de kinderen ontmoeten. Maar niet alleen de kinderen, maar ook tot de cliënt van het land, Jeppe van de band, tot de kinderen samen op het plein. Het hele terrein vernieuwen. We willen hier een plek hebben waar ze kunnen sporten, over rennen, de natuur, dus de seizoenen zien. Dus als we mooie fruitbomen hebben, tot ze ook echt zien van dan hebben we de bloesem in het voorjaar, dan hebben we het fruit, dan worden ze kaal. Dus dat het echt meer beleven is in de natuur. Verder weer de Jood nog een speciaal moment voor de gemeente. En elke gemeente waar we met de karavaan komen, dan laten we een wethouder of een burgemeester het pact van de vriendschap ondertekenen. Dat gaan we zo meteen ook doen met Kees Wielstra. En die ondertekent dat pact en dan belooft deze gemeente, de hele gemeente Dantemerdiel, als wij weer weg zijn vandaag, dat ze voortaan in vriendschap met elkaar gaan samenleven. Nou, hoe mooi is dat? Is de vriendschap echt belangrijk? Streun. Ja. En waarom? Nou, ja, gewoon tot pest is echt net leuk. En dan vriendschap, dan is echt samen en dan voel je net eenzaam. Ik zeg altijd, vriendschap maakt mensen gelukkiger. Maar dat niet alleen. Het maakt de samenleving ook mooier, beter en het maakt de samenleving zelfs veiliger.